vanavond hier? Ja, ik vind het hartstikke gezellig. Ja? Ja, hartstikke super. De sfeer is hartstikke goed. En ja, echt hartstikke leuk. Lekkere muziek. Beetje dansen ook? Nou, ik weet niet of je gezien hebt wat ik aan mijn voeten heb. Maar dansen is nogal een opgave, dus dat doe ik maar niet. Ik wil graag mijn enkels besparen. Dus, Heel verstandig. Maar je ziet er hartstikke mooi uit. Dankjewel, jij ook. Dankjewel. Ja. Dus je steelt de show hier vanavond volgens mij. Nou ja, misschien. Ga je ook nog optreden? Nou, dat is niet gepland, maar dat zou natuurlijk wel hartstikke leuk zijn. Misschien even een nummer lipzinken of zo. Wie weet. Nou, dat zou leuk Als zijn. het tijd is. Ja, volgens mij kun je op de bank terecht, dus wat dat betreft. Oh, dat Wat is dit? Waarom stel stel jij nou weer de show? Hallo. Lady Di. I'm Lady Di, Aria. Hi. Oh, Hallo. we praten natuurlijk, sorry. Hi. Geef niet. Hi. Zit je haar goed? Dankjewel, jij ook. Je ziet er fantastisch uit. Waar is jouw haar? Shady bitch. Wat vind je van het Fries Bloed Festival? Van het Fries Bloed Festival. Moet ik het op zijn Fries of op zijn Nederlands zeggen? Als je Fries kan, dan... Nou, ik ken het wel een beetje in het Fries gaan, ja. Ik ben de enige Friese queen. Oh, hallo. Maar ik ben net... Dit hebben we de hele avond. Maar ja, wat ik van het Fries Bloed Festival vind, ik vind het een fantastisch festival. Ik ben net zo vaak in Drachten geweest als... Nou ja, dit is mijn eerste keer als drag queen in Drachten. Wauw. En... Die Fries is net zo goed, maar ik nog niet best. Ik ben een allochtoon hier in de provincie. Maar ja, ik vind het fantastisch. Ja, mooi festival. Ja, het is wel wennen voor u, maar geweldig. Waar kom je in bij oorspronkelijk? Nou, ik ben Benny Ljouwert en ik... zal ik het voor jou in het Nederlands doen? Doe maar. Ik ben geboren in Leeuwarden. Daarna heb ik in Buitenpost en Kolm, daar ben ik opgegroeid. Nou, deze kom van origine van Terschelling. Maar ik woon nu in Amsterdam, dus ja, ik heb er een hele reis op zitten vandaag. De overtocht heb je geen goed gedaan. Nee. En dan hebben we hier, dit is Dollywood. Hallo! Oorspronkelijk uit Groningen, maar nu Utrecht. Ja. Ik spreek ook geen Fries, sorry. Maar speciaal voor het Fries Bloed Festival zijn jullie hier in Drachten. Ja, het is hartstikke leuk. Goede band, leuke muziek. Vooral in de kelder hoorden we net vanuit de kleedkamer. Echt super goede muziek. Ja. Wat voor kelder heb jij? Kelder, nou goed. Nee, maar het is echt ontzettend leuk. Ontzettend lang op de zin, goede muziek. En we zijn blij dat we gekomen zijn. Ja, Absoluut, het was het het was het reizen echt wel Mooi. waard. We hebben 2,5 uur in de trein gezeten, maar het was het echt helemaal waard. 20 minuten in de Ik heb auto. er geen spijt van, echt niet. Nou, goed om te horen. Dan wens ik jullie nog een hele fijne avond. Hoe vind jij het Fries Bloed Festival? Ja, ook vind ik hartstikke wel leuk. leuk. Want volgens mij sta je de hele tijd achter de camera. Nou, kom er eens even bij. Wat vind jij van het Fries Bloed Festival? Ik geniet enorm hier. Ja, maar wat waren de hoogtepunten tot nu toe, op ons na? Ja, ik vind eigenlijk alle optredens vond ik heel erg leuk. En ja, als ik dan toch een optreden moet noemen. Ja, ik vond zo net in de kelder vond ik Gjeld wel heel goed. Oké, en waar kijk je nou echt nog naar uit vanavond? Heb je iets op het programma gezien waar je echt nog naar wil kijken? Nou, ik ben benieuwd naar wie de Friese Zadel Award gaat winnen straks. Ben jij genomineerd? Ik ben niet genomineerd. Ben ik genomineerd? Volgens mij ook niet. Ah, wat jammer. Maar daar ben ik wel heel benieuwd naar. Ik ben er ook heel erg benieuwd naar. We zullen het straks zien. Ja, wordt vervolgd. Gouden Zadel Award.